So vanaand staan ons saam met Janiek. Saam met Wolper. Goeienaand mannen. Na goed win. Ik was goed dat ze goed win. Blanco het bijna nodig gehad. Wat denk jullie van die game? Sean, eerlijke opinie, ik denk ons het dezelfde story als laatste week. Ons het een beetje gesukkeld, omdat we spelen baie keer tegen onszelf. Maar ik denk van vandaag gaan het door die win. Ik denk 5 punten in die zak was brood nodig. En ons baie dankie voor dit voor die spelers. En ja, hier vanaf kunnen ons het dit vorentoe vat. Ik denk ons het baie confidence wat ons kan vat uit de win. Want om 3 verloren in een rij te krijgen, het is soms een beetje moeilijk. Je begint te twijfelen. Maar ik geloof, hierdie een gaan voor ons een goede confidence boost wees. Wally, natuurlijk, jij is ook deel van die bestuur daar. Goeienaand. Wat is jouw mening van die wedstrijd en hoe is het vorentoe van? Goeienaand, Sean. Man, ik denk ons kan baie positieve dingen uit hierdie wedstrijd uitvat. Ons komt daar van 3 verloren af. En ons het positief proberen blij. En ik denk die mannen, zijn moraal is nou weer opgelucht na die win. En van nu af kan het net beter gaan. Ons plannen wat ons heeft, blijven nog hetzelfde. Ons gaan nog steeds voort met onze beplanning van die jaar, van die seizoen. En ik denk ons gaan net vorentoe van nu af. Dankie, Sean. Dat is echt, dankie.